1 op de 3 Nederlanders krijgt ermee te maken. Zelf of via familie of vrienden. En toch praten we er zo min mogelijk over. Hier doen we dat juist wel. Kletsen over kanker. Welkom bij de Kankerkletskast. Welkom luisteraars bij een nieuwe aflevering van Kankerkletskast. Een podcast gemaakt door en voor mensen die affiniteit hebben met kanker. En vandaag hebben we in de studio Michel Dulle. Michel Dulle die gaat mij onder andere assisteren om onze andere assistent even goed onder handen te nemen. En dat is Rosanne Tanja. En natuurlijk vergeten we niet Kenneth Schipper die altijd weer achter de knoppen en ons op de juiste regeltjes wijzen. Welkom Rosanne. Ja. Maar goed, je kent de studio. Ja, dankjewel. Want je bent ook regelmatig ben je co-host van deze podcast. En dat doen we met een heel team. En dat is leuk. Maar goed, jij hebt zelf natuurlijk ook heel veel affiniteit met kanker. En daar gaan we het over hebben vandaag. Ja. Onder andere. Want Rosanne, vertel eens even in het kort. Wie is Rosanne Tanja? Ja, ik ben een... Wat staat er ook weer op je papiertje? Nee hoor. Nee, dat moet je niet zeggen. Dat vind ik nou zo flauw. Ik heb me heel goed voorbereid. Ja, maar ik vond het zo'n leuke omschrijving. Oh, je hebt het gelezen stiekem. Ik heb het net even stiekem gelezen. Oké, nou mag. Jij mag dat. Een leuke, enthousiaste, spontane vrouw stond er volgens mij. Nou, dat vind ik wel kloppen. Een samenvatting stond ervan. Maar goed, oké. Okay. Ja, kort. Ja. Ja. Dat vond jij kloppen. En verder? Ik ben 37. Ik woon in Alkmaar. Ik heb net een huis kunnen kopen afgelopen jaar. Oh, spekkoper. En wat zeg je? Dan ben je een spekkoper in deze tijd, als je nog een huis kan kopen. Is dat zo? Nou ja, voor mij is het heel moeilijk om van leeftijd 37 om naar huis te komen. Want heb je relaties, ik vraag hem ook? Nee, ik heb geen relatie. Ja, nee. We gaan nu een hele andere kant op. Dat is helemaal niet de bedoeling. Maar goed, het is moeilijk volgens mij om naar huis te komen. Het schijnt inderdaad heel moeilijk te zijn. Ik vond het zelf nog wel meevallen. Oké, ja. Nou goed. Maar los daarvan is een huis kopen als ex-kankerpatiënt ook best wel een mijlpaal. Vertel. Omdat je geen levensverzekering kan krijgen. Als je een hypotheek moet afsluiten, dan moet je soms een levensverzekering ook afsluiten. En dat hoefde ik niet in dit geval, omdat ik alleen ben. Oh, oké. Okay. Dus dat is het voordeel van alleen zijn. Mm-hmm. Nee. maar sowieso kunnen ze er wel moeilijk over doen als de bank weet dat je kanker hebt gehad. Ja. Ja. Dus ik heb dat ook, denk ik, onbewust een beetje voor me uitgeschoven. Ja. Nou, denk ik dat je even een verschil maakt, want ik kom uit die wereld vandaan. Okay. Tussen een levensverzekering en overlijden als risicoverzekering. Zeg ik dat goed? Je mag me absoluut corrigeren, ja. Want ik ben enigszins ingelezen in dat stuk, maar niet heel goed. Nee, maar ik denk dat het overlijdensrisicoverzekering is, dat heel lastig is als je een ziekte achter de rug hebt die voor heel veel mensen het einde betreft. En dan willen ze geen brandend huis verzekeren, zeggen ze dan bij de verzekeraars. En dan is het heel moeilijk, klopt. Ja. Dat is maar goed, zeer discriminerend. Ja, dat is ook wel aan de orde geweest, hoor. Ook in de Tweede Kamer. Ja, klopt. Dus dat... Ja. En het is ook wel een stuk versoepeld. Maar ik weet dat een heleboel hypotheekverstrekkers er nog niet om staan. Die gaan er nog niet in mee. Nee, het is heel frustrerend. Ja. En voor veel kankerpatiënten en ex-kankerpatiënten een behoorlijk struikelblok. Ja. Ja, alsof je nog niet genoeg gestraft geweest bent. Ja. En dan krijg je dat er ook nog mee. Ja. En nou, jij hebt gelukkig nu een huis kunnen kopen en een hypotheek afgesloten. Dus nu kun je ook gewoon een vriend nemen, want ze kunnen die hypotheek niet meer intrekken. Zo is het, ja. Toch? Nu kan ik gewoon eindeloos. Zelfs Kenneth is het met ons eens nu. Hey. Ja. Maar goed, dus, je hebt een huisje. Dat over mij. Dat over jou. Wat doe je voor werk? Ik ben coach voor mensen in herstel van kanker. Oké. Okay. Dat doe ik voor mezelf als zelfstandig ondernemer. En om brood op de plank te krijgen, zolang dat vanuit mijn onderneming nog niet lukt, werk ik in loondienst voor het leerwerkloket. Leerwerkloket? Ja. Wat is dat?
Dat is een loket, een samenwerkingsverband van het onderwijs, de gemeente en UWV. En dat is er voor iedereen die een omscholingsvraag heeft of een loopbaanvraag gericht wel echt op leren en werken. Oh, wat leuk. En dat is er voor iedereen. Dus dat is voor werkende scholier of schoolverlaters. Mensen met een uitkering, mensen zonder uitkering. Ook voor vijftigers? Of... Ja, maar de leeftijd kan, maakt niet uit. Jij kan ook komen, René. Oké, dankjewel. Dat wilde ik ervoor. Hij is de 50 al ruim voorbij. Ik weet niet of het dan ook nog kan. Kom op nou, Michel. Maar goed, een leerwerkloket. En dat doe je een aantal dagen per week. En daarnaast heb je je zelfstandige bedrijf, je onderneming. Ja. En dat is met name mensen begeleiden met herstel na kanker. Of is het ook gedurende periode van met kanker? Als ze processen hebben, behandelingsprocessen? Dat kan. De vraag is wel eens gesteld van wanneer ben je dan in herstel? Nou, ja. Mijn visie is dat je eigenlijk al aan het herstellen bent vanaf de dag dat je diagnose krijgt. Mm-hmm. En ik kan jou begeleiden bij eigenlijk alle knelpunten die je in je leven vervolgens tegenkomt. Meestal, mijn ervaring tot nu toe is dat dat wel pas begint als de behandelingen achter de rug zijn en je enigszins je leven weer een beetje... op mag pakken, zeg maar. En dan heb je daar het zwarte gat, zoals ik dat dan noem. En dan wordt het ineens best wel moeilijk. Okay. Dus ik ben eigenlijk gewoon life coach, zoals de titel tegenwoordig veel gebruikt wordt. Maar dan echt heel specifiek voor mensen die kanker hebben gehad. Okay. Dus dat is jouw doelgroep? Dat is mijn doelgroep, ja. Alleen, ik ga nog even terug, want je zegt net iets interessants. En ik denk dat een heleboel luisteraars zoiets hebben van, wat bedoelt ze daarmee? Van, als je de diagnose krijgt, dan begin je eigenlijk al met herstel, zeg je net. Ja. Ja. Vertel eens. Ja, zegt Michel. Ja. Ja. Snap jij het? Ja, ik snap het heel erg goed. Ja, maar misschien menige luisteraars niet. Voor veel mensen is het leven heel onoverzichtelijk. Zeker als ze zo'n diagnose krijgen. Dan zit het juist heel goed als iemand er is zoals jij. Die zegt van nou, kijk, zo en zo zit het. En je moet dat ziek zijn in stukjes knippen. Ja. Eerst de behandeling en dan na de behandeling. Dan kun je dus aan de volgende stukje beginnen. Ja, en iedere behandeling, ieder traject vanaf dat je dus bij de dokter zit en een diagnose krijgt, het bericht krijgt van het is kanker. Ieder traject ziet er heel anders uit tegenwoordig bij de mensen. Mm-hmm. Maar het bericht alleen al krijgen, dat is natuurlijk al een happening. Ja. Dan ga je naar huis en dan moet je misschien een paar dagen wachten voordat je weer een volgende afspraak hebt. Of dan gaat die hele molen natuurlijk lopen van we willen onderzoeken doen. Maar dan ben je eigenlijk meteen al in die trein van oké, ik heb dit. Gaat dit over mij? Wat betekent dit voor mij? Ja. Maar nu hoor ik een stukje ervaring. Ja, dat klopt. Vertel. Ik heb zelf in 2015 de diagnose borstkanker met een uitzaaiing in de okselklier gekregen. 2015, eventjes uitrekenen. Je het is bent nu 37, 29, zeg ik dat 29 goed? 29 was ik, Okay. Ja, dus ik was best wel jong. Ja, ik kan wel zeggen. Ja. Zat dit in familie? Het zit ook in de familie. Maar het is geen genetische borstkanker. Okay. Het is niet dat bekende BRCA2 of zo. Nee, dat is onderzocht omdat het in mijn gezin ook voorkomt. Mijn gezin van herkomst, mijn moeder, die heeft het ook gehad op relatief jonge leeftijd. En het is weggehaald en het is daarna niet meer teruggekomen, gelukkig. Mijn moeder leeft nog. Okay. En... omdat ik het dus ook kreeg, bijna op dezelfde leeftijd destijds mijn moeder had. Dat is ook wel een déjà vu voor je moeder geweest. Ja, het is echt vrij bizar. Ja. Maar wilde ze natuurlijk heel graag weten van hoe zit dat. Ja. En zou je bijna al in kunnen vullen van nou, dat kan niet anders dan dat genetisch is. Maar het is echt tot aan de laatste druppel alle mutaties die ze kennen... Zijn onderzocht en dat zijn er iets van 171 of zo. Mm-hmm. Pin me er niet op vast, maar zoiets.
Maar het is geen genetische kanker, gelukkig. Okay. Dus dat had ook geen gevolgen voor mijn zus bijvoorbeeld en mijn nichtje. En die zijn ook allemaal onderzocht. En, maar ja, die zijn er al wel wat scherper op. Of in ieder geval mijn zus. Ja. Mijn nichtje is nog vrij klein. Oké. Nou, toen was het 29, kreeg je die diagnose. Je weet, je hebt het van je moeder dan ook... Was je toen al geboren? Toen je moeder... Ik was net geboren. Net geboren. Ik heb niet zoveel van meegekregen. Nee. Maar goed, in de loop van... Misschien van je opvoeding. Gaat dat nog mee met je moeder, zoiets? Of heb je daar niks van gemerkt? Ik wist wel dat het gebeurd was, maar we hebben er niet heel veel over gesproken. Nee. Oké. Nee, omdat het ook best wel kortdurend, denk ik, is geweest. En ik denk ook niet dat ze dat veel wilden. Nee, het was ook misschien wel een generatiedingetje. Altijd dat er wat minder over gesproken wordt dan tegenwoordig, gelukkig. Ja, ik spreek er vrij makkelijk over. Maar goed, 29, je zegt een borstkanker geconcludeerd met een uitzaaiing in de okselklier. Dan ben je voor, dat is verwijderd of ben je bestraald of chemo, wat is gebeurd? Ja, ik heb het hele pretpakket gehad, zei ik altijd. Een beetje goedkoper gekserend. Je dacht, ik doe maar alle drie meteen, is het prijs voor één of zo. Nee, helaas inderdaad. Maar bij mij was het wel een hormoongevoelige tumor. Dus ik moest chemotherapie, 9 kuren. Een borstbesparende operatie. Ze hebben supermooi geopereerd. En ze hebben die ene klier die aangetast was weg kunnen halen. Dus het heeft gelukkig ook weinig gevolgen bij mij voor mijn arm. Bijvoorbeeld mijn armgebruik. Ja. En ik ben bestraald. En ik heb nog... 5 jaar hormoontherapie gehad. Dus je hebt ze echt allemaal doorlopen. Mag ik vragen, als je er geen antwoord op wil geven, moet je het ook zeggen. Maar je was er heel vroeg bij, denk ik. Hoe bedoel je? Dat er niet uitgezaaid was verder. Want je praat over een klein klier die ze gevonden hebben, die ze weg konden halen. Ja, ze kunnen tegenwoordig best wel microscopisch natuurlijk... onderzoek doen. Ik ben uiteindelijk in Alkmaar in het ziekenhuis begonnen en uiteindelijk doorverwezen naar het Antonie van Leeuwenhoek ziekenhuis. En daar ben ik heel blij om, want ja, daardoor konden ze ook, hoefde ik niet dat okselklier toilet te krijgen, zoals ze dat noemen. Dus dat ze alles weghalen uit je oksel. Hoe noemen ze dat? Een okselklier toilet. Ja. Oh. Vraag me niet waarom. Ja. Ik kom hier binnen met een wc-bril, maar... Ja. En je gaat... heeft daar niks mee te maken. Dan is dat duidelijk in ieder geval voor ons. Dat wij daar straks niet over te hoeven te evalueren en zeggen van... Nou, okselklier toilet of zo. Ja. Nee, dat hoefde ik gelukkig niet. Maar er was inderdaad... door de chemotherapie was heel veel ook... die therapie deed zijn werk heel goed. Ja. Dus op de... Na de operatie zagen ze ook dat bijna al die kankercellen niet meer terug te vinden waren. Oké. En ze konden gelukkig die ene klier gewoon verwijderen. Ja, daar ben ik super blij om. Ja, dat kan me voorstellen, ja. Ja. En dan begint eigenlijk het proces pas, hè? Want dan ben je behandeld. En je bent dan... Na de behandeling, hoe oud was je toen? 31, 32, zo'n beetje? Als al die behandelingen zijn geweest, of is dat in één jaar geweest bij jou? Nee. Het heeft ongeveer alles bij elkaar, even los van de hormoontherapie. Want dat heb ik 5 jaar gedaan. Mm-hmm. Het advies was 10 jaar, maar ik heb na 5 jaar de stekker daaruit getrokken. Dat heb je zelf gedaan? Heb ik zelf besloten. Ja, wel eerst uitgeprobeerd. En toen dacht ik van, nou, ik vind het wel goed zo. En even voor de luisteraars, waarom ben je er zelf mee gestopt? Ik wilde op een gegeven moment weten. Ik slikte dan tamoxifen. Dat is een bekend medicijn bij de dames die borstkanker antihormoontherapie eigenlijk dan krijgen nog. En dat kan best wel impact hebben op je stemming ook. En ik was gewoon heel erg benieuwd, omdat ik op stemmingsgebied soms best wel lang bleef hangen in... Ja, een beetje zwaarmoedige, fases. Wilde ik weten wie ik zou zijn zonder die tamoxifen, zo na die 5 jaar. Dus toen heb ik in overleg met de dokter heb ik besloten om een pauze in te lassen. En aan het einde van die pauze toen heb ik dat geëvalueerd weer met de dokter. En toen vroeg ik ook van nou, wat levert het me nog op als ik nu nog doorzet? Ja. En toen gaf ze eigenlijk zo'n minimaal percentage aan. En toen zei ze ook van je hebt echt de allergrootste winst al behaald door het 5 jaar vol te houden. Dat is al super knap. En als je nu nog extra doet, is dat mooi meegenomen. Maar
op dat moment dacht ik van, nou, dan vind ik het gewoon genoeg. Ja, dat vind ik het genoeg. Ja. Maar jij zegt op een gegeven moment, nou, ik heb zelf de knoop doorgehakt onderuit. Wordt dat nog steeds, want ik vind het een hele lange periode. Of is dat niet lang bij borstkanker, 10 jaar hormoontherapie? Het is vrij normaal volgens mij. Ja? Nog steeds? Maar ik hoor ook hele wisselende adviezen. En dat is fijn, want het is steeds persoonlijk individueler. De behandeling is steeds meer toegespitst. Ja. Maar 10 jaar of 5 jaar of 10 jaar hoor ik wel veel. Ja, ja, want er zijn best, denk ik, ook veel luisteraars, jonge vrouwen die er naar luisteren. En ook met waarschijnlijk ook met borstkanker. Maar voor iedereen is het natuurlijk verschillend. En zoals jij al aangeeft, van ik ben er zelf na 5 jaar mee, althans ben je gaan overleggen met de artsen om ermee te stoppen vanwege dit. Dan vraag ik me af, waarom doen ze dat nou in godsnaam 10 jaar? Als het zoveel bijwerkingen kan geven. Ja, en dan had ik nog niet eens zo extreem veel last van bijwerkingen. Oh. Maar, het ging meer om die stemmingswisselingen bij jou. Bij mij ging het om de stemming en uiteindelijk kon ik er wel wat moeilijker door afvallen bijvoorbeeld. Maar dat vond ik nog niet het allerergste. Maar jij vraagt ook van hoezo doen ze dat dan zo lang? Dat hebben ze. Ja, zou daarmee te maken hebben, de protocollen? Uiteindelijk worden de protocollen aangepast. Als er meer individuele ervaringen zijn opgetekend. Ja. Het is gewoon onderzocht dat het beste is. Ja, maar... Tot nu toe. Oké. Nou, toen ben je ermee gestopt. Merkte je meteen al dat je je anders ging voelen? Of was dat wat eerder dat spul je lijf weer uit is? Dat duurt ook wel weer even een tijdje. Ja, klopt. Maar is het zo dat je er beter van werd gedurende? Ja, dat wel. Ja, ik voelde wel. Dat ging niet echt als een soort lichtknopje hoor. Mm-hmm. Die van aan en uit. Dat bedoel ik daarmee. Ja. Maar als ik terugkijk, zeg maar, dan voel ik me nu wel veel meer mezelf, veel rustiger. Okay. Ja. Dus ja, ik ben wel blij dat ik toen die keuze heb gemaakt. En had je niet op het moment dat je die beslissing had genomen en je bent 2-3 maanden verder, dat je mentaal op een gegeven moment zoiets dacht van, ja, doe ik er wel goed aan die beslissing? Ja, het is altijd een beetje moeilijk beoordelen natuurlijk. Ja, die zijn er wel eens. Ja, maar dat is ook wel een algemene angst. Die gewoon met gekke pijntjes of dingen, dat die toch eventjes in mijn hoofd oppopt van chips. Ja, ja. Is dit nu niet weer gekkigheid? Ja, ik ben voorstander als je eigen regie neemt, hoor. Laat ik dat voorop stellen. Dus als je dat zeker ook naar voren brengt, naar de artsen toe, om dat met elkaar te bespreken, welke behandelingen je wel en niet wil. En zeker als je het wil verkorten. Maar ik vind het toch wel knap als het 5 jaar of 10 jaar is en je zegt op de helft van, nou, laten we er maar mee stoppen. En dan gelukkig gaat nu nog alles goed. Dus dat heb ze profijt. Goed, toen dan moet je leven verder. Dan word je een Rosanna Tanja 2.0 waarschijnlijk. Ja, Nova Me. Ja, Nova Me. Zo heet mijn bedrijf ook. Ja, een nieuwe ik betekent dat. Ja. En, wanneer besloot je om je eigen expertise in te zetten? Ja, dat is een beetje zo gegroeid. Ik was al coach. Ik was al opgeleid tot coach. Ik deed dat al als beroep. En ik miste gewoon een beetje, vooral voor jonge mensen, aansluitende hulpverlening. Ik vond gewoon veel een beetje voor de oudere generatie. Dat borrelde een beetje bij mij. Ik heb dat toen af en toe een beetje opgenoemd van, zou daar niet meer voor gedaan kunnen worden? Zou ik daar een rol in kunnen spelen? Zo ben ik ook bij het Praathuis een tijdje betrokken geweest, bijvoorbeeld. Toen is dat idee eigenlijk gewoon een beetje gegroeid. En heb ik een onderneming opgezet uiteindelijk. Ja. Oké, prachtig. En wordt dat door zorgverzekeraars, wordt dat vergoed? Helaas niet. Nee, ik moet daarvoor een soort therapeutische component hebben in mijn, in mijn praktijk. En dat heb ik nog niet. Misschien komt dat in de toekomst wel. Niet op de korte termijn, denk ik. Maar gewoon coaching kun je niet declareren bij de zorgverzekeraar.
Ik moet wel zeggen dat het voorkomt dat werkgevers willen bijdragen. Ja. Dus als je een werkgever hebt, kunnen mensen die facturen die bij mij vandaan komen bij de werkgever inleveren. Dat gebeurt zeker. Ja, nou, ik zou me voor kunnen stellen dat je een onderdeel ook wordt voor een lifestyle coach bijvoorbeeld. En dat wordt ook wel deels door verschillende verzekeraars wordt dat wel onderdelen vergoed. Dus, want het is een onderdeel van het hele proces. Ja, nou, ik heb wat ik tot nu toe steeds te horen heb gekregen eigenlijk van de grote jongens in zorgverzekeringsland, dat ik daarvoor toch een bepaalde certificaat bewijsje moet hebben. Dat ik een bepaalde therapeutische strekking heb in mijn praktijk. En dat ik ben maar een coach. Ja, ik denk dat ik al genoeg doe en mensen heel goed kan helpen. Maar dat is voor een zorgverzekeraar helaas niet voldoende. Nee. Nou goed, luisteraars. Nova Me Coaching. Sinds wanneer heb je bedrijf? 2000. Nou moet ik even heel goed nadenken. 20. Ja, 3 jaar geleden. Op. Mooi. Ja. Nou, zou je nog wat willen zeggen tegen de luisteraars? Met name met betrekking tot het coachingwerk bijvoorbeeld. Of vanuit jouw ervaring met kanker. Ja, schaam je niet. Zoek hulp. Je hoeft het niet alleen te doen. En je hoeft echt niet meteen hulp bij mij te zoeken. Dat, ook gewoon bij de mensen in je omgeving, in je naaste omgeving. Je hoeft het lang niet alleen te doen. Stel je dus open voor de hulp die er is. Oh, ik denk dat een heleboel luisteraars dat wat aan hebben. In ieder geval bedankt voor de komst weer naar de studio. En tot de volgende keer weer, Rosanna. Dankjewel. Dankjewel. De Kankerkletskast is een samenwerking tussen Streekstad Centraal en het Praathuis.